Bestiet de Wiere Fries nog? En hoe vormen wij uw toekomstigheid aan? Maar haar film Krieg stelt filmmaker en onderzoeker Johanneke Dijkstra deze vragen op een unieke wijze. Krieg is een hybride film die documentaire en fictie bij elkaar brengt en die een spiegel verhoudt onder judaïsche Frieske identiteit. De film had wie draait van Rome on Tallinn en van Eindhoven on Galway, maar no eerder weerom in Friesland. Dat het peteer verder gaat. Ik praat met Johanneke Dijkstra over haar film, het boodschap en de ziektocht naar wat het betekent om Frieske te wezen in deze tijd. Johanneke, fijn dat je bij ons komen kist in de studio. Ja, super. Wat Leuk. wie van jij het beginpunt van deze film? Wie er een moment als toch viel dus deze vragen mat steld worden? Ja, nou, eigenlijk is Krieg een onderdeel van het project van Arcadia Tietmachine. En ze benaderen me en zeiden van, nou, dat is filmmaker, maar zowel documentaire als fictie. Was toen een filmmaatje over de Friesk. En ze hier nou foto's maken en teksten schreeuwen en gedichten. Maar dat ging alle jaar over beelden van Fries die ik al koer. Grutte Pier, Willem Barends, een persoon die een Elfstedentocht schaatst. Maar ik dacht van, oké, wat is dan overeenkomstig? Wat bindt deze mensen eigenlijk al jaar een soort van het vechtje voor is. Terug in de zee, voor het behoud van de taal. Nou ja, en toen dacht ik, oké, maar deze verhaal ken ik. Wat binnen nou na je verhaal? En waar ben nou de mensen die op dit moment, 2014 maak hem draait, iets bevechtje? Nou, toen ben ik in gesprek gegaan met Anne Goitske Breedler, Wietse Hoekstra, nou, Curvelicious Diamond, die komt direct uit de regio natuurlijk, en Piet Roosendaal, draaien hele verschillende mensen uit Friesland. En dan heb ik het eigenlijk iepen gegooid. Wat is er nou nodig om, wat Wietse bijvoorbeeld doet. Ik met dragshows. Eigenlijk zorgt hij ervoor dat er meer ruimte is voor queer personen op het platteland. Piet doet dat door middel van boksen. Dus eigenlijk alle jaar draaien verschillende verhalen personen mij Krieg. Ja. Dus dat heb ik gedocumenteerd. Ja. En dat is ik wat ik persoonlijk zelf, ik vind Krieg echt een heel mooi woord. Ja. Het is een benaming, weet je eigenlijk een beetje, Krieg, dan komt het op van diezelf. Ja. Maar het is echt teruggaan op momenten, wist het misschien net even zitten just. Ja, klopt. Ja. En dat is Krieg. En is dat iets wat de Fries typeert? Nou, dat denk ik. Ja. Ik denk het. Ik vind dat wel echt een hele mooie gedachte. Ik dacht van dat woord is er echt net voor niks. Ik kwam er op een gegeven moment dus achter. Aan Goitske vertelde ik in de documentaire of in de film. Dus ze zei van er binnen daadwerkelijk heel weinig woorden voor in het Fries. Om die uit te drukken met die emoties. En toen zei ze heel soort woorden voor vogels, de agrarische wereld. Maar net voor emoties. Ik dacht van dat zei het eigenlijk een hele soort. Misschien oer us. Dus dan wil ik het woord Krieg soort van herintroduceren. Van wie haat Krieg? Ja. En dat vind ik zo'n mooi Fries woord. Het is een soort strijdlust, daadkracht. Ja. Wel iets werd wie Grutske op wijze kinderen. Ja, zeker. Ja. Door haast documentaire en fictie terugkoor Hinnebroek in de film. Ja. Wat voor effect jouwt dat nevens die? Ja, nou wat ik die in had natuurlijk altijd van die heldenverhalen. Ik dacht van maar eigenlijk binnen Anne Goitske, Curvelicious en Piet soort van de helden van dat binnen volle meer, maar in deze film. En ik ben met hun in gesprek gegaan en eigenlijk de wereld die ze beschreven, eigenlijk verteld in fictieve beelden. Dus echt om dat eigenlijk een soort heroïsch perspectief te chantelen van dat mooie uitlachte beelden. Zeg maar van als ik misschien wel van die schilderijen inderdaad, van die helden die dan heel mooi uitlachten worden. Van dat vind ik mooi om te doen. Maar dan echt het Friese loon, broeken. Nou, ze is op de poster heel mooi. Dat zit Anne Goitske hier op een bank op het water. Bij Moddergat. Dat zie je nou, ik wen het. Ja. Dus dat fictie en documentaires wil het landschap broeken. Maar daar dan aparte dingen aan tafel voegen. Dat vond ik heel leuk om te doen. Ja. En had ik al reacties van mensen? Wat vinden mensen van de film? Herkent de Friesem in was to makken haast? Ja. Nou, wat ik merk aan inderdaad vorig jaar op het Noordelijk Filmfestival. Je weer echt in Huddegariep in het stationnetje. Dat we met jongeren hebben bezoeken. En wat ik steeds merk is dat mensen echt, als ze de film zoeken, we draaien hele verschillende perspectieven. Ze echt heel graag hun eigen perspectief willen delen.
Dus daarom dacht ik echt van, nou, mooi voor mij natuurlijk. In Galway, mooi op filmfestivals. Maar wat als ik de film weer ombreng naar waar ik de verhalen eigenlijk bij helle ha. En ik ben heel benieuwd dus ik met de Dwarpentour om die perspectieven dus op te hellen van mensen hier in de regio. Ja, want hij is natuurlijk al in première gegaan. Ja. Hij is op verschillende filmfestivals te zien West. Nou die Dwarpentour. Ja. Wosto het gesprek losmaatje tussen meisken dat ze eerst de film sjoggen en is daarna ruimte voor impeteren in elkaar. Ja. Is dat een beetje de opzet van de jongen? Ja, klopt. Ik wil inderdaad dat is volgende week een wensje. Gaan we naar Nes en dat is een plakje waar aan de Goitske is. Dan gaan we naar de Triemen, de Dijdenij. Dat is een plakje van Wietsen. Dan letten naar de Bokskwallen in Ljouwert. Plak van Piet. Ja. Dus binnen bij hun thuis uiteindelijk. En we konden een gesprek om met hun. Wat betekent het eigenlijk om Fries te wezen, om de Friese taal te bespreken? Waarom is dat belangrijk? Misschien wel helemaal net. Nee. Ik denk van wel natuurlijk. Ja, maar dus daar wil ik graag in gesprek gaan. En ook die verschillende perspectieven. Ja, en werken meesken, meesken nog heel nieuwsgierig worden binnen van dit maak ik zien, hier wil ik echt mijn oren in gesprek gaan. Ja. Werken meesken informatie vinden waar en wanneer at de film zien werk in. Ja, mensen kunnen tickets reserveren bij arcadia.frl/krieg en dat is KRIICH. Ja, en dan kun je meesken, hoe duur is een ticket? €5. €5. Ja. En dat yield komt eigenlijk, dat jouwen we dan onder het Dwarpshuis. Omdat ze natuurlijk de ruimte beschikbaar stellen. Ze regelen koffie en thee, dus dat krijgt de bij. Ja. Maar je toch, vind het wel mooi om dan hun echt wat te sponsoren. Ja, en kies nog even Ceze, waar de eerstkomende keer is dat de film Sjoenwerk in? Ja, dat is Wensje 22 oktober bij Theater Kerknes. En dan dan 23 oktober gaan we naar het Dwarpshuis de Bassuun in het Riemen. Ja, nou, ik hoop je dat het hier echt een groot succes is. Ik ben zelf heel nieuwsgierig geworden. Johanneke Dijkstra, bedankt voor je komst naar de studio. En ik hoop dat het heel wat mooie gesprekken oplevert. Dat hoop ik echt. Bedankt voor de uitnodiging. Dankjewel.